10 dingen die je normaal nooit zou doen. Vandaag 10 dingen voor op de dansvloer. Het is de moeite om eens te proberen. 10 dingen die je normaal nooit zou doen, maar de volgende keer misschien wel op de dansvloer. 1. Smijt je 100% op de dansvloer. Vergeet die perfecte dansmoves helemaal niet nodig. Beeld bijvoorbeeld een sporttak uit op een nummer van David Guetta. Of speel tennis of ski of judo allemaal op Guetta. Ideaal daarvoor. Enkel door er helemaal voor te gaan dwing je respect af bij de anderen. 2. Maak soep op de dansvloer. Zo, ingrediënten kappen in een denkbeeldige ketel, daarin roeren en dan proeven. Je moet het zien eigenlijk, hè. Je moet zien gebeuren. Je kan ook anderen laten proeven van je zelfgemaakte soep. Als het pompoensoep is, bijvoorbeeld op een Halloween party. En dan moet die zo proeven. Enfin, je moet het zien. 3. Als je nog een extra pintje op hebt, kan je zelf ook transformeren tot aerobicsjuffrouw. Jij staat op het podium of op de toog en je brult instructies naar het volk op de dansvloer. En 1, en 2, en 3, en strek, en buig, en jump, en tjuif, enzovoort. Je kent het, hè. 4. Ook leuk, een passioneel liefdeslied meeplaybacken en jezelf richten naar de mens die naast je staat. Pas op, het moet iemand zijn die je niet kent, anders werkt het niet. Want dat is superleuk als je... Stel iemand naast jou die je niet kent en dan zing je plots van... You and I go hard. Dat zou iedereen zijn kan aan kijken. Heel vreemd. Ja, je moet dat eens doen. 5. Laat weten hoe het afloopt. 5. Als je ergens op een feestje zit waar ze in de vroege uurtjes nog eens een slow durven opzetten. Ik weet dat dat toch vaak gebeurt, maar zo af en toe wel eens in een Giro 5 of zo. Ga dan keihard het Gangnam Style dansje doen. En probeer andere mensen mee te krijgen om dat te doen. Op die slow. Ambiance gegarandeerd. 10 dingen om te doen op de dansvloer. Nummer 6. Ga in een hoekje staan, kijk droevig en zielig en begin dan te zingen van Robin van... I'm in the corner watching you kiss her. Ook al zie je helemaal niemand kussen, dat is zeer entertainend om te doen. Vooral voor jezelf, maar ook wel een beetje voor de mensen rondom je. 7. Voor meisjes, omsingel samen met je vriendinnen de hottie van de dansvloer en ga daar klappend rondstaan en moedig hem aan om zijn John Travolta moves boven te halen. Gênant voor hem. 8. Als je touche hebt bij iemand en hij of zij komt babbelen met jou, doe dan alsof je geen Nederlands spreekt, maar enkel IJslands. En zo wat van die IJslandse, Zweedse klanken zo uit. Dat is altijd leuk om te zien hoe die dan reageert. 9. Je kan jezelf ook voordoen als een totaal ander iemand. Een beetje uit je nek lullen of een andere naam aannemen. Een andere job, een andere leeftijd. Dat is echt wel, je moet dat echt eens proberen. Heel tof. En 10. Ga vissen op de dansvloer. Je vriend of je vriendin gaat aan de overkant van de dansvloer staan. Jij gooit je hengel uit. Zo. En dan probeer je hem of haar aan de overkant op te vissen. En als je beet hebt, dan trek je de hengel zo naar je toe met je vriend of vriendin er helemaal aan. Eén fantasie natuurlijk, hè, want welke Noorzaal gaat er nu met visgrief naar de vijf? Dat ja. Dat is belachelijk, hè. Q is good for you.